toch niet mogen weggaan voordat dat kanon gemaakt was, zeker? Rustig. Dat gaat ons een pak flessen kosten, hè? Oh. Patrick, maak dat kanon. Zeg maar, Ja, je hebt ermee kunnen samenwerken. natuurlijk. Je mag blij zijn dat Kim er is. Ja, dat zou wel zijn. Hé, al verkent hij niet, hè? En zo een toffe ook, hè? Godverdikke. Ze heeft u ook al helemaal rond haar vinger gewonnen, of wat? Jaloers of wat? Man, nee, man. Nou, wel, ja. Maar, jong. Hè?